Op de beurs komen meer dan 50.000 bezoekers. Voor de bedrijven is dit dé manier om nieuwe klanten te krijgen. Ja, dit is hartstikke belangrijk. Met je steen, zodat de mensen weten dat je bestaat. En dat je zo soort mogelijk follow-up je krijgen en daarmee weer mensen benaderen kunnen. Het is heel belangrijk dat je persoonlijk met mensen praten kan. Dat mensen bij je komen. Je kan over dingen praten, over de toekomstvisie van bepaalde machines. Van wat willen we oors op een deur of et cetera. Gewoon persoonlijk contact is zeer belangrijk. Ja. Het is een kwestie van de juiste klanten, met de juiste klanten te spreken. Dat brengt meer als dat ik adverteer. Adverteren moet je maar afwachten wat er van komt en wat er op afkomt. En hier kun je direct met de eindgebruiker spreken. Net alleen de boeren en leenwerkers, maar ook medewerkers van gemeenten komen del. Ze zijn hier om haar te oriënteren. Er wordt net altijd voor wat verkocht. Nou, op de beurs zelf eigenlijk net. Daar ben ik misschien te kostbaar voor. Het is meestal het begin van een onderwerp of een begin van een gesprek. En het is meestal na de beurs een bezoek of meerdere malen een bezoek of een keer een demonstratie. En dan komt er misschien wat uit. Ja, nou ja, wij zorgen. Nou ja, wij zorgen en ligt het dus goed aan, dan kan het tot onderschap leiden. Hè? Want je mentaal een nije versnipperaar. Nou, wij hebben nog hier het oude hier, maar misschien keer je zelf wel in. Altijd uit kind. Dat uit kind, ja. De beurs in Biddinghuizen wordt nog on te mij sneun.